Daar stond ik, voor de heilige May, van de kerk van het heilig hart, met een vodecel pakket, dat amper het gewicht van mijn gebroken waardigheid kon dragen. Dominee Pieter lachte naar de camera's van het zondagse programma, terwijl hij mijn naam aankondigde als de behoeftige weduwe die onze gemeenschap met liefde omarmt. 400 ogen staarden mij aan alsof ik een circusspectakel was. Hun gezichtsuitdrukkingen schommelden tussen medelijden en ziekelijke nieuwsgierigheid. Mijn dochtertje Sophie, amper 8 jaar oud, trok voorzichtig aan de zoom van mijn mooiste jurk, de enige die ik nog niet had verkocht om de rekeningen te betalen, en fluisterde met tranen in haar ogen. Mama, waarom keken ze ons allemaal zo aan? Op dat moment, met de studiolichten die mijn huid brandden en het gewicht van 1000 veroordelende blikken, wist ik dat ik de bodem had bereikt. Maar wat niemand vermoedde, was dat ik in dat pakket van schaamte een geheim droeg, dat alles zou veranderen. De weg naar dat podium van vernedering was 2 jaar eerder begonnen, toen mijn man Rick, mijn man van 15 jaar, op een maandagochtend zonder waarschuwing vertrok. Geen ruzie, geen discussie, ik werd gewoon wakker en hij was weg. Op de kokentafel lag slechts een handgeschreven briefje. Ik kan niet langer de man zijn die jullie verdienen, pas op jezelf. Alsof het mogelijk was om op jezelf te passen, zonder salaris, zonder uitleg, zonder afscheid. Sophie vroeg elke avond wanneer papa terug zou komen, en ik verzon verhalen over werkreizen die zich eindeloos uitstrekten, mijn eigen tranen slikkend om haar onschuld niet te verstoren. Maandenlang leefde ik in de illusie dat hij terug zou keren. Ik hield zijn kleren in de kast, zijn favoriete mok op het aanrecht, zijn foto op het nachtkastje. Ik gebruikte al onze spaargeld in afwachting van een telefoontje dat nooit kwam, van een verklaring die nooit kwam. Toen het geld op was, begon ik onze spullen te verkopen, stukje bij beetje, herinnering voor herinnering. Eerst de elektronica, die hij zo lief had, de grote tv, de autoradio, de laptop, die hij voor zijn werk gebruikte. Daarna mijn sieraden, inclusief de trouwring die we met zoveel liefde op een zonnige decemberdag hadden uitgekozen. Ten slotte verkochten we de meubels uit de woonkamer en hielden we alleen het essentiële over om te overleven. Ik werkte als verkoopster in een kleine dameskledingwinkel in het centrum, een baan die ik na weken van wanhopige zoektocht had gevonden. Het salaris dekte amper de huur van ons appartement met 2 slaapkamers, dat nu aanvoelde als een leeg paleis dat weergalmde van afwezigheden. De rekeningen stapelden zich op als onneembare bergen: water, licht, gas, Sophie's school, supermarkt, apotheek. Elke envelope die aankwam bracht een nieuwe bedreiging: afsluiting van de voorzieningen, betalingsachterstand, gerechtelijke invordering. 's avonds, nadat ik Sophie naar bed had gebracht, zat ik in de keuken met een rekenmachine en stapels rekeningen, berekeningen makend die nooit klopten. Probeerde ik het geld uit te rekken als iemand die een elastiekje probeert uit te rekken, dat op het punt staat te knappen. De eigenaresse van het appartement, mevrouw Jansen, een 70-jarige dame die in de eerste maanden van betalingsachterstand vriendelijk was geweest, begon steeds vaker aan te bellen. Haar bezoeken, die voorheen gekenmerkt werden door thee en vriendelijke gesprekken, veranderden in gespannen confrontaties waarbij ze met haar voet stampte en met uitzetting dreigde. Monica, je bent een goed mens, maar ik moet ook mijn rekeningen betalen, zei ze, haar hoofd schuddend met oprecht mededogen. Ik kan de liefdadigheid niet langer blijven betalen. Als je de situatie tegen het einde van de maand niet hebt geregeld, moet ik juridische stappen ondernemen. Elk woord van haar klonk als een hamer die op de doodskist van mijn stabiliteit sloeg. Toen verscheen Jessica, mijn oude collega, die nu de kerk van het Heilig Hart bezocht. Ze kwam bij mij op een vrijdagmiddag, toen ik me bijzonder terneergeslagen voelde, nadat ik de 3e aanmaning van Sophie's school had ontvangen. Monica, ik weet dat je niet graag over je problemen praat, maar de kerk heeft een hulpverleningsprogramma voor gezinnen in een kwetsbare situatie, zei ze, mijn arm vriendelijk aanrakend. Dominee Pieter is een zeer genereuze man, en ik weet zeker dat hij je kan helpen. Aanvankelijk verzette ik me tegen het idee.
Ik was opgegroeid in een gezin waar het vragen om hulp synoniem was met zwakte, waar onafhankelijkheid boven alles werd gewaardeerd. Maar wanhoop is een woeste rivier, die zelfs de meest trotse meesleurt. Ik maakte een afspraak met dominee Pieter op een woensdagmiddag. Zijn kantoor was indrukwekkend, eikenhouten meubels, boekenkasten vol theologische boeken, schilderijen met bijbelse landschappen, die de muren bedekten. Hij zelf was een imposante man, lang en goed gekleed, met een glimlach die leek berekend om vertrouwen te inspireren. Zuster Monica, zei hij, gebarend dat ik op een leren fauteuil moest gaan zitten. Jessica heeft mij over je situatie verteld. God heeft een doel voor elke beproeving in ons leven. Ik vertelde hem over het vertrek van mijn man, over de financiële problemen, over mijn dochter die niet begreep waarom we geen ijsjes meer konden kopen die ze zo graag at. Hij luisterde met een meelevende uitdrukking, af en toe aantekeningen makend in een gouden notitieboekje. Onze kerk, legde hij uit, heeft een speciaal programma voor weduwen en alleenstaande moeders. We kunnen maandelijkse voedselpakketten aanbieden, hulp bij medicijnen en zelfs hulp om Sophie op haar privéschool te houden. Mijn ogen vulden zich met tranen van verlichting. Eindelijk een lichtpuntje aan het einde van de donkere tunnel die mijn leven was geworden. Maar vervolgde hij, en zijn stem kreeg een serieuzere toon, ons programma werkt transparant. We geloven dat de gemeenschap moet zien waar hun tienden en giften aan worden besteed. Eenmaal per maand, tijdens de op televisie uitgezonden zondagse dienst, presenteren we de geholpen gezinnen als een getuigenis van Gods liefde in actie. Mijn maag knoopte zich samen, maar ik was te wanhopig om te weigeren. De maanden erna werd ik een vaste kerkganger. Sophie en ik zaten altijd op de derde rij. Zij speelde stiekem met een knuffel terwijl ik deed alsof ik oplette bij de eindeloze preken. De hulp van de kerk kwam echt aan. Voedselpakketten vol met houdbare etenswaren, bonnen voor medicijnen, zelfs een kleine maandelijkse bijdrage die hielp om de eindjes aan elkaar te knopen. Maar samen met de hulp kwam ook de prijs, het constante gevoel bekeken, beoordeeld en gecatalogiseerd te worden, als een caritatief geval door de andere gelovigen. Er was een specifieke groep vrouwen in de gemeente, die mij behandelde met slecht verhulde neerbuigendheid. Geleid door mevrouw de Vries, de vrouw van de hoofddiaconoon, glimlachten ze met een kunstmatige zoetheid en stelden ze indringende vragen vermomd als oprechte interesse. Vroeg mevrouw de Vries, haar hoofd schuin houdend op die manier waarop mensen doen alsof ze geven. Het moet toch zo moeilijk zijn om een kind op te voeden, zonder vaderfiguur. Haar vriendinnen knikten instemmend, als gesynchroniseerde marionetten. Heb je er al aan gedacht om een nieuwe partner te zoeken? Een vrouw van jouw leeftijd hoort niet alleen te zijn, voegde een ander eraan toe, alsof mijn leven een puzzel was die zij konden oplossen met hun ongevraagde meningen. Aan de andere kant waren er oprecht vriendelijke mensen zoals meneer Jansen, de portier van de kerk, die altijd een oprechte glimlach voor Sophie had en haar af en toe stiekem snoepjes gaf die hij in zijn zak had. Of Annelies, een jonge vrouw van een jaar of 25, die als vrijwilliger werkte op de kinderopvang en mijn dochter behandelde met moederlijke genegenheid, zonder vragen of oordelen. Deze kleine gebaren van echte menselijkheid gaven mij de kracht om de nieuwsgierige blikken en bedekte opmerkingen te blijven verdragen. Maar het was op een donderdagmiddag, terwijl ik de papieren thuis aan het opruimen was, dat ik iets ontdekte dat mijn hele perspectief volledig zou veranderen. Tussen de opgestapelde post vond ik een envelop die onopgemerkt was gebleven, geadresseerd aan Rick Oliveira Silva, mijn man. De afzender was een advocatenkantoor, waarvan ik nog nooit had gehoord. Binnenin zat een brief, gedateerd 3 maanden na zijn vertrek, waarin werd gemeld dat hij een aanzienlijke erfenis had ontvangen van een verre oom, die in het binnenland woonde. Het genoemde bedrag deed me zwaar op de keukenstoel zakken, €300.000, plus een landgoed van 15 hectare. Mijn geest werkte koortsachtig aan het verbinden van informatie die voorheen onsamenhangend leek. De mysterieuze uitjes van Rick in de laatste maanden voor zijn vertrek, de gefluisterde telefoongesprekken, de vreemde onrust die ik aan werkstress had toegeschreven.
Hij wist het. Hij wist van de erfenis en koos ervoor om weg te gaan, voordat ik het ontdekte, ons opzettelijk in de steek latend om alles voor zichzelf te houden. De pijn van het verraad voelde als een slag in mijn maag, die mijn adem wegnam en de wereld om me heen deed draaien. Maar samen met de pijn kwam iets onverwachts, een koele en berekenende woede, die ik niet wist dat ik bezat. Ik zocht een advocaat in het stadscentrum op, een kleine nerveuze man, genaamd meneer de Graaf, die werkte in een bescheiden kantoor boven een apotheek. Hij bestudeerde de documenten met toenemende interesse, zijn bril rechtzettend, terwijl hij elke regel las. Mevrouw Jansen, zei hij uiteindelijk, juridisch gezien heeft u recht op 50% van deze erfenis. En agentien uw man het wijs, en uw man der jarige dochter heeft verlaten zonder voor leven, onderhoud te zorgen, kunnen we een procedure starten voor alimentatie en verdeling van goederen, die kan leiden tot een nog hoger vergoeding. De gerechtelijke procedure werd discreet gestart. Ondertussen bleef ik de kerk bezoeken, beleefd glimlachend naar mevrouw de Vries en haar vriendinnen, de voedselpakketten aannemend en de rol spelend van de hulpeloze weduwe, die iedereen verwachtte te zien. Maar nu zat er een ander doel achter elk gebaar, en strategie achter elke onderdanige glimlach. Ik verzamelde kracht, documenteerde alles en bereidde mij voor op het juiste moment om de waarheid te onthullen. Dit is een verhaal dat veel vrouwen zullen herkennen, want vrouwelijke kracht openbaart zich vaak op de meest onverwachte momenten. Als je soortgelijke verhalen hebt gevolgd en je wilt verhalen over winning en transformatie blijven ontvangen, die inspireren en ontroeren, overweeg dan je in te schrijven om de volgende hoofdstukken niet te missen van levens, die net als de mijne, licht hebben gevonden, waar alleen duisternis leek te zijn. Sophie begon veranderingen in mij te merken, die ik dacht te verbergen. Mama, je bent blijer, zei ze op een ochtend, terwijl we samen onze tanden poetsten in de kleine badkamer van het appartement. Je ogen stralen anders, de kinderlijke waarneming is soms scherper dan die van volwassenen, en ze had gelijk. Voor het eerst in maanden voelde ik dat ik de controle over mijn lot had. Ik was niet langer een slachtoffer van de omstandigheden, maar een vrouw met een plan. Dominee Pieter leek steeds meer geïnteresseerd te raken in mijn persoonlijke verhaal. Tijdens onze maandelijkse gesprekken om de hulp te verlengen, stelde hij gedetailleerde vragen over Rick, over de omstandigheden van zijn vertrek, over mijn gevoelens over de verlating. God bereidt iets bijzonders voor je voor, zuster Jansen, zei hij, enigszins naar me toe lonend. Je verhaal van geloof en volharding kan veel mensen inspireren. Hij begon te suggereren dat ik mijn getuigenis openbaar zou geven, dat ik aan de gemeente zou vertellen hoe de kerk me had gered van de ellende. Stel je voor welke impact je woorden kunnen hebben op het leven van andere vrouwen, die in soortgelijke situaties verkeren, drong hij aan. De druk nam geleidelijk toe. Jessica, die me had voorgesteld aan het hulpverleningsprogramma, begon er terloops over te praten hoe mooi het zou zijn als ik mijn ervaring met de gemeenschap zou delen. Mevrouw de Vries en haar vriendinnen begonnen opmerkingen te maken over hoe ik dankbaar moest zijn voor de genereusheid van de kerk en hoe deze dankbaarheid openbaar kon worden geuit. Zelfs Sophie begon onschuldig zinnen te herhalen die ze op de zondagsschool had gehoord over het getuigen van zegeningen. Het net sloot zich om mij heen en ik besefte dat mijn deelname aan het liefdadigheidsprogramma een prijs had die nog niet volledig was onthuld. Het was op een dinsdagochtend dat ik de telefoontje kreeg van meneer de Graaf met nieuws over de zaak. Mevrouw Jansen, we hebben belangrijke informatie over uw man, zei hij, met een nauwelijks te onderdrukken opwinding in zijn stem. We hebben hem kunnen traceren. Hij woont op een boerderij in Minas Gerais context behouden, heeft een agrarisch bedrijf op zijn naam geregistreerd en heeft aanzienlijke bedragen op zijn bankrekening laten overmaken. Nog belangrijker, vervolgde de advocaat. We hebben ontdekt dat hij 8 maanden geleden de erfenis heeft ontvangen en niets officieel heeft aangegeven. Dit versterkt onze zaak aanzienlijk. Diezelfde week nodigde dominee Pieter mij uit voor een speciaal gesprek. Zijn kantoor was nog indrukwekkender dan de eerste keer met verse bloemen in dure vazen en een nieuw schilderij
dat de vermenigvuldiging van de broden afbeeldde. Zuster Jansen, begon hij met die glimlach, die ik nu herkende als berekenend. Het is tijd voor u om de zegeningen die u heeft ontvangen te beantwoorden. Aankomende zondag, tijdens onze speciale dankdienst, die wordt uitgezonden naar de hele provincie, zouden we willen dat u uw getuigenis deelt. Vertel hoe God onze gemeente heeft gebruikt om uw leven te veranderen. Het was geen uitnodiging, maar een verkapte eis. Ik probeerde te onderhandelen. Ik beweerde verlegen te zijn, bang om in het openbaar te spreken, bezorgd over de blootstelling van Sophie. Maar hij bleef onbuigzaam. Christelijke naastenliefde is niet eenzijdig, zuster. Degenen die ontvangen, moeten ook geven. U hebt materiële hulp ontvangen. Nu kunt u uw verhaal als inspiratie voor anderen delen. De emotionele chantage was duidelijk. Als ik weigerde, zou ik waarschijnlijk de hulp verliezen. Maar ik had een plan. De zondag kwam als een aangekondigde storm. Ik droeg mijn mooiste jurk, maakte Sophie klaar, met de zorg van iemand die zich voorbereidt op een gevecht, en we kwamen 2 uur voor de dienst bij de kerk aan. De televisiestudio werd op het hoofdaltaar opgebouwd, met professionele camera's, krachtige reflectoren en technici, die van de ene naar de andere kant renden. Dominee Pieter begroette me met overdreven enthousiasme en stelde me aan de producenten van het programma voor als onze hoofdrolspeler van vandaag. Mevrouw de Vries en haar vriendinnen omringden me als gieren, ze regelden mijn haar en kleding, alsof ik een pop was, die ze voorbereidden op een tentoonstelling. Toen de dienst begon, zaten er 400 mensen in de kerk. De camera's draaiden, de lichten hingen aan en dominee Pieter begon zijn preek over de wonderen van christelijke naastenliefde in actie. Mijn maag draaide, terwijl hij het verhaal opbouwde van de hulpeloze weduwe, die was gered door de vrijgevigheid van de gemeente. Sophie naast me hield mijn hand stevig vast, ze merkte mijn spanning op, zelfs zonder volledig te begrijpen wat er gebeurde. En nu kondigde dominee Pieter met theatrale pracht aan. Zullen we het ontroerende getuigenis horen van zuster Jansen, die God in een tijd van grote nood naar ons toe heeft gebracht. Het applaus weerklonk door de kerk, terwijl ik op trillende benen opstond. Ik liep naar de kansel onder het gewicht van honderden blikken, met het licht van de camera's, die mijn huid brandden, en dat moment veranderden in een wrede blootstelling van mijn waardigheid. Toen veranderde er iets in me. Terwijl ik naar die zee van verwachtende gezichten keek, naar de camera's, die mijn beeld naar duizenden huizen zouden brengen, naar dominee Pieter, die glimlachte met vooruitlopende voldoening, voelde ik een vreemde kracht mijn lichaam overnemen. Het was niet langer de verslagen en wanhopige Monica, die maanden geleden hier was aangekomen. Het was een vrouw die haar eigen kracht had ontdekt, die informatie had die niemand zich kon voorstellen, die zich niet langer aan die vernedering hoefde te onderwerpen. Broeders en zusters, begon ik, mijn stem klonk steviger dan ik had verwacht. Het is waar dat ik zeer moeilijke momenten heb doorgemaakt, nadat mijn man zonder waarschuwing vertrok. De stilte in de kerk was absoluut. Maandenlang leefde ik van de liefdadigheid van deze kerk. Ik ontving voedselpakketten en financiële hulp. Ik voelde me dankbaar, maar ook gekleineerd. Dominee Pieter knikte goedkeurend, in de verwachting dat ik het voorziene script zou blijven volgen. Maar ik had andere plannen. Echter, vervolgde ik, en mijn stem kreeg een kracht die ik niet wist te bezitten. Onlangs heb ik iets ontdekt dat mijn perspectief volledig heeft veranderd. Ik haalde de documenten die meneer de Graaf me had gegeven uit mijn tas. Ik heb ontdekt dat mijn man niet wegging uit zwakte of onvermogen om ons te onderhouden, zoals ik dacht. Hij ging weg omdat hij een erfenis van €300.000 heeft ontvangen en ervoor koos om alles voor zichzelf te houden, zijn vrouw en dochter opzettelijk in de steek latend om niets met ons te hoeven delen. Een gemurmel verspreidde zich door de gemeente. Dominee Pieter probeerde me te onderbreken, maar ik ging door terwijl ik me schaamde om liefdadigheid te vragen, terwijl mijn dochter vroeg waarom we de dingen die ze leuk vond niet meer konden kopen, terwijl ik onze meubels verkocht om de huur te betalen. Leefde mijn man comfortabel op een boerderij in Minas Gerais, context behouden met geld dat rechtmatig ook van ons was. Mijn stem weerklonk door de kerk, versterkt door de microfoons, geladen met een emotie die ik niet langer kon beheersen.
Willen jullie weten wat het echte wonder is? Vroeg ik recht in de camera's kijkend. Het wonder was niet de liefdadigheid die ik hier heb ontvangen. Het wonder was ontdekken dat ik sterker ben dan ik dacht. Het wonder was leren dat ik me niet aan vernedering hoef te onderwerpen om te overleven. Het wonder was begrepen dat mijn waardigheid meer waard is dan welk voedselpakket dan ook. De tranen stroomden over mijn wangen, maar het waren geen tranen van schaamte. Het waren tranen van bevrijding. Dominee Pieter probeerde de microfoon te pakken, maar ik week terug. Dit hulpverleningsprogramma, vervolgde ik, zou moeten gaan over het helpen van mensen in nood, niet over het transformeren van hen tot een spektakel om de nieuwsgierigheid van anderen te bevredigen en het ego van de gever te voeden. Ware naaste liefde is stil, is respectvol, bewaart de waardigheid van de ontvanger. De stilte in de kerk was oorverdovend. Mensen fluisterden tegen elkaar, sommigen leken geschokt, anderen zichtbaar ontroerd. Daarom, kondigde ik aan, heb ik jullie hulp niet meer nodig. Ik ben naar de rechter gestapt om terug te krijgen wat mij toekomt, en binnenkort zullen Sophie en ik ons leven weer oppakken. Ik zal haar gebruiken om andere vrouwen te helpen die misschien hetzelfde meemaken, maar zonder hen tot een publiek spektakel te maken. Ik hield even pauze kijkend specifiek naar dominee Pieter. Where naastenlief is onbetaalbaar wraak niet terug en maakt de behoeftige niet terug amusement. Ik stapte van de kansel af te midden van een ongemakkelijke stilte. Sophie wachtte me op met wijd opengesperde ogen, niet helemaal begrijpend wat er gebeurd was, maar wel voelend dat er iets fundamenteels veranderd was. Ik pakte haar hand en we liepen door het middenschip van de kerk onder de verbaasde blikken van 400 mensen en de nog steeds opnemende tv-camera's. Elke stap was een bevestiging van mijn herwonnen waardigheid, elke ademhaling een bevrijdende daad. Mevrouw de Vries probeerde mij bij de uitgang tegen te houden, haar gezichtsuitdrukking een mengeling van verontwaardiging en ziekelijke nieuwsgierigheid. Monica, je kunt ons dit niet aandoen, na alles wat we voor je gedaan hebben, zei ze, mijn weg versperrend. Ik keek haar aan met een kalmte die mijzelf ook verbaasde. Mevrouw de Vries, jullie hebben voor mij precies gedaan wat jullie uitkwam. Ik was het liefdadigheidsproject dat jullie ego voedde. Dat ben ik nu niet meer. Ze week achteruit, duidelijk ontdaan door mijn antwoord. Meneer Jansen, de portier, wachtte mij buiten op met een oprechte glimlach. Mevrouw Monica, zei hij zachtjes, u heeft daarbinnen het juiste gedaan. Het moest gezegd worden. Hij bukte zich tot op de hoogte van Sophie en gaf haar 2 snoepjes, zoals hij altijd deed. Uw moeder is een heel moedige vrouw, meisje. Je kunt trots op haar zijn. Sophie glimlachte, nog steeds niet helemaal begrijpend wat er gebeurd was, maar wel voelend dat er iets goeds uit die hele chaos voortkwam. De volgende maanden waren van intense verandering. De rechtszaak vorderde snel met het bewijsmateriaal dat we verzameld hadden. Rick werd gedwongen om naar een zitting te komen, waar ik hem voor het eerst sinds zijn vertrek weer zag. Hij zag er anders uit, dikker in duur kleren en uitstraling van welvaart die vreed contrasteerde met de moeilijkheden die Sophie en ik hadden doorgemaakt. Toen onze ogen elkaar in de gang van het gerechtsgebouw kruisten, keek hij zichtbaar ongemakkelijk weg. Er was niets meer over van de man die ik had liefgehad, alleen een vreemde die voor geld boven familie had gekozen. De rechterlijke uitspraak was gunstig. Naast de verdeling van de erfenis bepaalde de rechter dat Rick terugkende alimentatie en een schadevergoeding voor emotionele schade wegens verlating moest betalen. Het eindbedrag was voldoende om een eigen appartement in een betere buurt te kopen en er bleef genoeg over om in een klein bedrijf te investeren. Sophie en ik verhuisden op een zonnige oktobermiddag naar ons nieuwe huis, alleen met het essentiële, maar vooral met hernieuwde hoop. Na verloop van tijd startte ik een kleine adviespraktijk voor kwetsbare vrouwen die basisjuridische begeleiding en emotionele steun bood aan vrouwen die traumatische scheidingen of familieverlating doormaakten. Mijn kantoor, hoe bescheiden ook, werd een toevluchtsoord voor tientallen vrouwen die hun innerlijke kracht moesten herontdekken. Elk verhaal dat ik hoorde herinnerde me aan mijn eigen reis, elke weggeveegde traan bevestigde me dat ik mijn ware doel had gevonden. Sophie groeide op en werd een sterker en onafhankelijker meisje.
Ze vroeg nooit meer naar haar vader alsof ze instinctief begreep dat ons gezin compleet was zoals het was. Op de avonden dat we samen aan de keukentafel huiswerk maakten, zei ze soms: mama, je bent mooier geworden sinds we uit die kerk weg zijn. En ik wist dat ze niet over fysieke schoonheid sprak, maar over iets diepers, de waardigheid die ik had herwonnen, de kracht die ik in mezelf had ontdekt. Ik had nooit meer andermans liefdadigheid nodig, maar ik leerde wel de ware edelmoedigheid kennen. Ik help andere vrouwen niet om me superieur te voelen of om mijn ego te voeden, maar omdat ik in hen dezelfde pijn herken die ik ooit voelde, dezelfde behoefte aan oprechte steun die ik ooit had. Het verschil is dat mijn hulp niet met voorwaarden komt, niets terugvraagt en de ontvanger niet tot object van medelijden of nieuwsgierigheid maakt. Als ik nu langs de kerk van het Heilig Hart loop, zie ik andere gezichten in het hulpverleningsprogramma, andere vrouwen die worden tentoongesteld op het altaar van de liefdadigheidsshow. Mijn hart doet pijn voor hen, maar het wordt ook vervuld van hoop, want ik weet dat elk van hen dezelfde kracht in zich heeft die ik ontdekte. Soms denk ik eraan om terug te gaan, niet als begunstigde, maar om met deze vrouwen te praten, om mijn verhaal te vertellen, om te laten zien dat er leven en waardigheid is buiten afhankelijkheid van anderen. De ware transformatie gebeurde niet op de dag dat ik het geld van de schadevergoeding ontving, noch toen ik ons appartement kocht, noch toen ik mijn bedrijf opende. De transformatie gebeurde die zondag, voor de camera's en de gemeente, toen ik voor de waarheid koos boven het gemak, toen ik mijn waardigheid boven de noodzaak stelde, toen ik ontdekte dat mijn stem macht had en dat mijn verhaal andere vrouwen kon inspireren om hun eigen kracht te vinden. Vandaag weet ik dat ik veel meer ben dan een hulpeloze weduwe die ooit hulp nodig had. Ik ben een vrouw die door het vuur van tegenspoed is gegaan en er versterkt uit is gekomen, die pijn in doel heeft veranderd, vernedering in motivatie, verlating in onafhankelijkheid. Sophie heeft een moeder die ze kan bewonderen, niet om haar perfectie, maar om de moed om opnieuw te beginnen, de eerlijkheid om fouten te erkennen, de vastberadenheid om zich nooit meer te onderwerpen aan wat haar menselijkheid vermindert. De diepste les die ik geleerd heb, is dat onze ware kracht niet ligt in de afwezigheid van moeilijkheden, maar in de manier waarop we ervoor kiezen om ermee om te gaan. Het zit niet in het nooit vallen, maar in het altijd weer opstaan. Het zit niet in onoverwinnelijk zijn, maar in veerkrachtig zijn, en vooral het zit niet in afhankelijk zijn van de goedkeuring of de liefdadigheid van anderen, maar in het erkennen van onze eigen waarde en ervoor vechten met de waardigheid die we verdienen. Elke vrouw draagt een stille kracht in zich die bergen kan verzetten, als die eenmaal ontwaakt. Soms moeten we door het donkerste dal gaan om het licht te ontdekken dat in ons schijnt. Soms moeten we de bodem bereiken om te ontdekken dat we kunnen vliegen. En soms moeten we alles verliezen om te ontdekken dat we waardevoller zijn dan alles wat we bezitten. Dit is mijn verhaal, maar het is ook het verhaal van ons allemaal die ooit onderschat, gekleineerd en vernederd zijn. Het is het bewijs dat we onszelf opnieuw kunnen uitvinden, dat we kunnen herreizen, dat we littekens kunnen transformeren in sterren. De stilte die ooit in mij schreeuwde, is nu veranderd in een stem die weer klinkt voor andere vrouwen. Jullie zijn sterker dan jullie denken, waardevoller dan jullie geloven, capabeler dan de wereld jullie wil laten denken. En als jullie dat ontdekken, zoals ik heb gedaan, kan niets jullie meer kleineren.